De slang? Ja. Sorry, Heinz. Goed medaille, ik roem je hem wel op. Dat is gezellig. Hier is je direct naar boven gaan, hey, de trap op. Is dat? Hallo knappie. Goedemorgen, naar je vlag. Goedemorgen, naar je vlog. Zaak is naar squallen. En wie nog aan een bakje koffie bij tante? Ilse. Bij tante Ilse. Maar we zo'n eerst nog even. Een speeltje. Een speeltje van dier op dier. En wat hier stoer op een lippen die heel down. Let me eens even shit. Oh, wat mooi. Heel Maar mooi. een beetje zadde audio had bij mij. Ja, het ziet er een beetje heel wat boven, hè? Maar ja, de prinses is er ook weer bij. En wat gaan we doen? We gaan dier op dier doen. Maar die had al. Zullen we eens uitlezen hoe dat maakt? Maar de krokodil is tegen. Die zit in de midden. Zet maar daar. Zo, krokodil in de midden. En dan gaan we aan omste beurt gooien bij de dobbelsteen. En dat zit op 2 stipjes. Dan mag je 2 popjes erop zetten. Of Ja. 1 stipje. Dan mag je 1 popje erop zetten. En wat is dit? En gewoon. Een handje. Dan mag je 1 van die popjes on height of memja. Dan mag je die erop zetten. Wat doet dit ook weer? Mag je er voor of achter De meeste zitten? nijsteen, ja. Oh ja, de krokodil. Dan mag je er een popje voor of achter staan. Oeh, en een vraagteken. Doe je dat lekker hoor? Het is al skoftsjili, jongens. Zit je daar even op in de hand? Wie zit je het even op? Dat is vrachtzeigen. Je medespelers bepalen welk van je Oh ja. dieren op de dierenpyramide Ja, staat. dan mag je de oren steeds welke erop zetten. Maar zo weer het. Juist hem. Nou, waar mag je beginnen? Oké, maar je eerst gooien met de dobbelsteen. Kom maar. Eentje. Hij is er een eentje op zetten. Je dat ik correct. Ja, goed. Oeh, welke moet hij erop zetten? Maar is toen je verheid uitziekje, verheid zien beeld. Welke maar erop? Slang. De slang. Maar Oeh, men moet er 2 op zetten. Oh jee. Dan doe ik een sla. En dan doe ik een skipke. Daar is het. 2 popjes moest erop zetten. Oh jee. Oh, ze mij niet helpen. Ja. Nou, nou, Ian. De bovenop. Lang. Oeh, ja. Oh jee. Oh! Oh jee. We bouwen hem even op naai op. Zo. Nou, mijn nou uit. Maar is er hier voor of achter? Gelukkig. Dat is net zo lastig. Ja. Krokodil. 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 De krokodil. Oeh. Oeh, welke moet men maar oplezen dan? Net naar bemoeienheid. De pinguïn? Ja. Pinguïn. Ring. Pinguïn. Doe eens. De best. Achter. Oh. Dit heb ik niet gehoord dat hij. Ja, vooruit. Dat is de minste net, hè? Hier. Oeh. Die doe ik er zijn. Een vraagteken. Welke moet men maar oplezen? De slang? Ja. Sorry, Heinz. Doe best. Oeh. Maar is die een height of memja van die? En die moet weer erop lezen. Ja, dat zie ik wel toch. Oeh, Ildo is last clear. Als je aan wond, denk. Oh nee, men wil winnen. Ik wil winnen. Welke moet men maar opdoen? Skipke. Het. Skipke. Ze zijn toch nog wat. Ja. Het skipke. Deze. Wat is het? Wat is dit eigenlijk? Salamander of zo? Een slang, dacht ik. Ik weet het niet. Een krokodil. Dit is geen slang, toch? Volgens mij is het een salamander of zo. Salamander. Ja, doe maar erop. Ja, doe maar erop, ja. Oké. Oh, ik vind het helemaal zenuwachtig. Ja, jammer joh. Oh nee. Ildo is. Nou, heel mij. Nee, wat Ja, maar steek gewoon erop zetten. als die Zet erop hem haast en er valt het in, dan is het wel. Maar mij net invallen. Illa, bom! Jongen. Zo
Moest hij hem nog helpen? Ja? Ho, ik moet mij bepalen, hè? Welke moet hij erop doen? De eekhoorn. Is dit wat toek? Is dit wat toek? Is dit wat toek? Dat is nou al hier. Ik weet het zelf. Nou, Nou, succes hè. dat is zijn best. Draak vergrond. Ja, dan kan hij het er makkelijk op. Tja, zei je. Assenheid. Oh. Uit. Pinguïn. Hij had nog een pinguïn. Het zit er wel heel spannend op te wachten. Oh, maar ik mag mijn ijs zetten. Oh, Bof komt. Ik ben uit. Oh! Ik heb verlem. Hij heeft een heel door van. Applaus voor jezelf. En wat doen we dan? En dan? Hier en twee? Leuk. Haat ze. Nou, we gaan om koffie. Niels. Nou jongens, en zoals je hem zegt, is het weer alle je sneeuw en ijzel. Dus de man ben weer druk aan het strooien en aan het, nou net aan het schouwen, maar net meer sneeuw vallen. Dus ja, ik hou ervan, het winterwaar. En ik wil nog iets heel belangrijks via te zeggen. Want Joet, ging ik vanmiddag ging ik met Jelke naar het ziekenhuis. En dan gaan we hier naar het Breesraam. En dat die we gewoon rennen mij. Dus dat zou wel heel mooi wezen. Dan ben we van die krukken af en dan kunnen we weer opbouwen. Zeg maar. Dan ben die 6 weken eindelijk om. Ja, het is eigenlijk heel goed gegaan met de knibbel. De knibbel had er helemaal geen les van. Gewoon Brees wie wel heel vervelend. Maar ja, ik merk echt dat het de laatste week echt wel... Nou ja, steeds een beetje erop leunen en wat meer denkjes dwaan. Dus ik denk dat het wel goed komt. Dus dat zijn we vanmiddag. Maar nou, eerst een bakje koffie bij tante Iels. En liet ze zweren. Kroepen. Hé, yes. Drokte makker. Liet ze drokte makker. Kom eens. Hé, boe. Lukt het? Span ik uit? Smiet hij maar jij, ik roem je maar op. Smiet maar jij, ik roem je maar op. Wat verdikken. Maar ik vind deze sneeuw op. Ja, ik haal die. Schoentje even aan de kant. Fiets. Is het niet? Oh, al je ijs. Nou, vooruit doe ik dat ook. Jongen. Ja, Kevin? Hallo. Hoe zou ik het vertellen aan de meesten? Hoi, ik ben Sverre. En ik ben tantes allergrootste vriend. Sverre. Ja. Sverre. Ja, Sverre. allergrootste vriend. Wat er gauw groot naar het meesten? Allemachtig. Dus liet zijn mandje. Goed vent, hè? Je doet het echt super goed, hè? Ja, man. Ja, dit is toch wel echt dus gouden pronkje van hoe nemen we dat? Het paradepaardje. Het paradepaardje. Van de familie, van de firma. Dus gouden baasje, hè? Een banaan. Nou, en Hilda en Ilse die zullen een banaan uit. Ik heb dit van naam altijd rol kwam, maar nu zei ik ze gewoon beide. Dan ken ik. Dus dan ben ik de jaren, dan ken dat. Hoe lekker, Hilda krijgt een banaantje. Nom. Maar is toen zelf snijden van tante Ils? Dat is toch leuk? Maar ze mijn beet hoor met de oren hangen. Dat was een rol te voet. Ja, de mensen die gewoon en de banaan beet horen. Ja, zo. Goed zo, meid. En, hoe smaakt het er? Top? Mooi. Hij staat haast net in de spotlight. Haast net, hè? Wie pakken Beppe daar? Hoi. Joekoe. Pakken Beppe daar? Hallo. Dat is gezellig. En wat maak je zo heel? Want dat zou mijn verschillen, hè? Oh, een hartje. En een Wat zei beetje je? hint. En hier nog een beetje. Ja, heus niet? Oh, mooi man. Ik wil eigenlijk een steekje. Wat een feest. Nou, prinses. Waar gaan we heen? We gaan naar de geitjes. Ja, geitjes en knietjes dan, hè? Ja. En waar is zijn jas had mem aan? Ome? Oh, wat chip is hier vast, hè? Ja. Zit hem hier wel mooi? Ja. Ja, echte boerentriem ben ik nou, hè? Hij is wel kleurtjes. Twee kleurtjes, grijs en zwart. Ja. Ja. En doe hast de tas mee? Oh, en wat hier te maken bij tante Ilse? Laat eens even zien. Maak je maar eens even zien wat Ilda makken had. Die is toch cool?
Tje. Maar we die in de tas dan was. Hey. Een shovel. Ik heb een shovel. Ja, ze ben aan het zout filmen. Hey. Ik was aan het zout strooien, hè? Ja. Een paar keer zaken die veel te zout strooien en dan gaan we zout strooien. Nou, ons is het zo glad op het dik, hè? Dat maar we net, hè? Nee. Nee. Een paar keer met gauw vullen. Glad hier, hè? Ja. Is al het sneeuw is hier geworden. Je kan er gewoon reet rijden, hè? Kom maar reet rijden. Glad, hè? Ja. Ja, man. Jongen, jongen. En daar is het eigenlijk. Ja, joh. Hier had de zoutstrooier net best, hè? Hier komt de zoutstrooier net en hier is het nou heel glad. Met hem glibbert er helemaal... Het is beter op het witte rennen. Het witte is net glad, dat is sneeuw. Kom maar op het witte rennen. Nee, ik wil... Oh, dat was het reetrieden. Ja. Ja, dat snap ik wel. De taske. De prinses op het ijs. Du bent de prinses op het ijs. De ijsprinses. Hier eens even zien, Ildasje. Wat had je rof een beestje? Soort piekje wezen? Of een fazant? Zie je dat wel? Al je voetstapjes van een beestje. 1, 2, 3, 4, 4, 5, zo. Oh, niet helemaal hierheen. Of eigenlijk uit die kant op rond, denk ik. Ja, zie je helemaal. Dat is toch grappig? Meisje. Ik zeg hem net mee, hij is al voet. Hij is deze kant op rond, denk ik. Ik weet ook niet. Ja, zo. Zo. Stap, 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 stap. Kijk, toen heb ik foto-drukjes mee zien in de sneeuw. Ja. Ja. Tada! Dat ben die foto-drukken, hé. En Paak had direct al rond, dacht ik. Wat denk je toe? Ja. Ja, en Diesel? Tje, Dieseltje voetjes. En ze hebben potjes. Ja, die ben van mij, denk ik. Al je foto-drukken. En Santa. Tja, hier is druk weer. Tja. Zie je hem? Hier gaat hij weer. Hier is direct naar boven gaan, hij, de trap op. Zie je dat? Ja. Nou. En zie dit met diesels. Dat zijn dieseltjes in, ja. Al je fotodrukken, jongen. Hey, geitjes. We komen eraan. Hey, kameraad. Hast u zin in wat? Hast u zin in wat? Kom gauw. Kom maar. Kom maar gauw. Een hele goeie morgen. Hey, maat. Heb je zin in wat? Hoi. Goeie. Ja, ik zal even wat van je pakken. Was het waar? Ik ben bang. Ja, mem dat het was. Ja. Die erop. Lekker eten, matties. Maar ze is nog heel iets petit. Ja. Nou, beestjes, lekker eten. En wat maar we op, Helly? Wat wie op? Heer. Heer, wie mag nog even om nee, heer, hè? Maar ze mag echt nog heer. Ja, ze gaan nog geen heer om. Mem zal je nog even nee, heer op Helly vassen. Kom, Claire. Dan toch een deel op het hart. Ja, bovenop zolder, hè? Ja. Dat lezen we het heel idee. Oh, ben hier de puppies? Hallo. Meisje. Hey, schatje. Ja, hoor, maar ik denk wel dat ze een beetje druk binnen. Hallo, knappie. Hallo, knappie. Hoi. Dit is mooi. Wat ben je al grut worden, hè, Illy? En ze Dit ben die lietse puppy. Oh, hier is nog een. Hey, schat. Ho, dat mag je net terug. Daar blijven, ja. Wat een pronkjes net. Nou, steeds met toontjes. Doei. Oh, denk dan. Is bovenop. Kom maar, Illy. Nou, puppies. Lekker boertje. Oh, lekker man. Die maakt lekker boekenboertje even. Hey, dat is leuk. Ja. Een prutter rond hier, hè? In een sneeuwboertje. Nou, liefjes. Nou, jongens. Wij zullen op naar het ziekenhuis. Zo heet zonder kruk erin, mijn zaken. Wat denk je toe? Ja? 75%. Zo'n 50%. Nou, ik hoop zo'n 90%, hè. We zullen het jaren op Ljouwert MCL. Daar ben we al in Ljouwert. We gaan de zaken de varuit smitten, hè? Ja. Ons moest hij het 4 rennen. Ja. Dus die ben alvast er binnen. En dan moesten we route zo'n 40. Ja. Oké, doen we. Nou, zaken. Hoe lang zitten we hier al in de wachtkamer? Hij is zoer. Een oor.
Die zit al een uren te wachten. Gelukkig van meidje de ben haar heel best. Dus, Ik weet nog van jou een hè? ja, Het is ook een tier van 4. potverdikke net. Nou ja, je mag nog maar in geduld hebben. Hè? Ik had geen geduld. Nee, nou, je doet hartstikke best. Ik zit er al gewoon. Ja, net verdwalen, hè? Nee, zo keer erna. Is goed. Zo'n 40, route zo'n 40. Ja? Maar ik het. Maar ik. Die? Ja. Pizza? Maar. Alsjeblieft, maar zorg ik nog gaan? Ja. Maar ik ben Alsjeblieft. bij je wel. Die is aan de beurt. Ik ben benieuwd. Zullen we zonder kruk naar huis kunnen? Hoop dat ze zo hebben rond. Ja. Ik hoop dat we zonder dat hij gewoon stappen kan. Kom net op de Fingers zaal. crossed. Nou jongens, en we zijn uiteindelijk toch weer naar boeten. Hij rent nog op krukken. Brezen is wel hoor. Maar dat. Moana met hij naar de fysio. Ja. En dan is ze even, nou ik uitlezen hoe dat moet. En dan staat er gewoon weer zonder krukken. Ik vind het heel leuk in de park. Vond je het leuk? Ja. Nou, gelukkig. Ja. Maar we zei toch dat de auto in de 4e rij zit? Nee, tweede rij. Nee, in de 2e rij. Maar zo, je zit in de 4e. Komt correct naar orde. Snap? Ja. Maar dit is de 4e. Ja, ik snap wat je bedoelt. Ja, het tweede paard. Ah. Hey, wij zullen zitten. Is dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toemk omheen. Heb je het net? De chill heeft er al over van. Mem had telefoon. Tegen de stil. Ja. Want dan Het is vlog.